Welcome, Pisces. Vismensen. Ooh, Vismensen. Okay, Vismensen, what is in your house? Fraud, corruption. They recognize that a twailing man have created a fraud, some sort of a corruption. This could be corrupt civil servant. Be aware. You're going to be dealing with this person in the month of July. It is in your house. So a lot of you. So let's say you're a fifth person and you were married or had some sort of affair with a twailing. Deze tweeling is a fraud. Oké, laat het los. Er is geen goede mensen om in je leven. Deze persoon is een fraud. Corruptie, niet goed. Sla maar weg, oké? Vismensen, er is heel veel onderzoek dat is rond jullie vismensen. Vismensen, some sort of a groot international onderzoek over een watermanvrouw heeft iets mee te maken met jullie vismensen. Dus wees voorzichtig, oké? Nou, jullie vismensen, kom achter wat de kreefman en een ramman heeft gedaan. Deze twee man creëren een zeer oneerlijk spelletje. En iedereen is nou achtergekomen wat deze twee criminal heeft gedaan. Een watermanvrouw is onder onderzoek omdat mensen recognize dat een watermanvrouw had een Leo meisje geholpen om documentatie en informatie te geven. Dat was voor een Stenbock person. Deze Stenbock person nou recognize en laten zien dat een jong Leo meisje, de moeder is een waterman. Dus deze watermanvrouw werkt in some sort of overheid institutie dat geeft een Stenbock vrouw data en informatie aan een kleine Leo meisje. Een groot onderzoek is nou geplaatst over een watermanvrouw. En de watermanvrouw kind, dat is een Leo, is nou in een heleboel problemen. Omdat mensen recognize de logos en deceptiveness of een waterman en haar Leo kind. Dames en heren, een stier heeft iets te maken. Een stier, een kreef en een ramman heeft iets mee te maken met de kidnapping van een scorpion young man. Oké, deze jonge man is een scorpion en hij is kidnapped. Hij is opgepakt. En het heeft mee te maken met oneerlijkheid. Waar 3 mannen hebben fraud gepleegd. Wil niet dat anderen daarvan achterkomen en recognize dat als een scorpion have connection met zijn ouders, dat ze zal in de problemen komen. En die had gepland een kidnapping, oké, om deze persoon op te nemen, zodat niemand weet waar deze persoon is. En mensen recognize dat een kreefman en een ramman had iets mee te maken. Touw moment voor een tweeling. Een tweeling heeft een heleboel geld genomen. Een maag had heel veel geld genomen. Een touw moment voor een maag en een tweeling. Verdriet voor een Leo meisje. Conflicts voor een Leo meisje. Omdat de Stenbock person stond stevig in zijn schoenen. Ik ken je niet. Ik wil niet dat jij mijn gegevens gebruikt. En mensen recognize dat deze Leo meisje en Ram have gelogen en zit te profiteren van een Stenbock data en informatie. Een groot onderzoek is nou plaatsgekomen. Conflicten, omdat de Stenbock person stond stevig in zijn schoenen en laten zien dat iemand zijn data en informatie gefalsificeerd. Mensen nou recognize dat de tweeling was degene, en hier is de tweeling, de folte, dat have data en informatie access voor een scorpion. En this is so it's a friend of a kennis. En mensen gaan nou recognize wie is deze tweeling en de fraud. Some sort of a fraud documentatie wat deze tweeling heeft gegeven. En dat was niet gebaseerd op feiten. Iets wat een weeskalman heeft gedaan in het verleden over access, copy en documentatie van een scorpion is nou out. Mensen gaan nou recognize dat een weeskal en een waterman heeft iets daarmee te maken.
Mensen nou kruik in zich en ik zie een groot onderzoek door some sort of override instantie en die recognize dat Leo had niet de waarheid gesproken en documentatie en informatie dat Leo hebben is niet gebaseerd op factual waarheid. De moeilijkheid is nou over. Ik kreeg vanuit het buitenland creëert heel veel moeilijkheid voor jullie vismensen. Het is nou over omdat mensen recognize dat deze kreven had de waarheid niet gesproken en masquerade en create problem voor anderen. A young ram and mensen recognize that a scorpion couple geven a young ram data en informatie van een stembok dat werkt voor ze vroeger. And this is in het buitenland. And the scorpion person probeer, omdat de scorpion person of a fraud could create and some sort of a fraud problematische situatie met de overheid. En geeft een young ram de stembok informatie wanneer de stembok is terug naar Nederlands en mensen nou krijgen inzicht en recognize wat een scorpion couple heeft gedaan en dat de scorpion couple het zit te voeden deze jonge meisje. Een jong Leo wordt opgepakt omdat mensen nou recognize dat de moeder van een jong Leo is een watermanvrouw. En een watermanvrouw is connected met een Leo en recognize dat een watermanvrouw is de moeder van een Leo. Deze ook moeder en kind wordt opgepakt. Dus we komen terug naar de laatste, de energie van de 12 house, your house. Niet vergeten vismensen, the 12 house is your house. Dat is de house van Neptune. Oké, dat is de house van de karma. Dat is de karmatic house dat jullie gedragen. Daarom, jullie vismensen zijn zo intuition. Omdat je kan connect met the world of the unseen. Daarom zijn jullie de rijkste mensen van de planeet. Omdat je krijgt innovative informatie. Dus vismensen, je bent in de 12 house. De 12 house is de laatste house. Dus vis, wat is hier gebeurd? Is dat een tweelingman een groot een groot onderzoek is geplaatst aan een weeskelman, een waterman en een tweelingman. En ze gaat recognize dat deze mensen het opvoeden en geven aan Leo heel veel informatie en documentatie. Het touwen moment voor een ram en een Leo. Omdat ze hebben de belasting opgelegd, heel veel geld. Ze zat in het buitenland en gebruikt Nederlandse data en informatie. En hebben heel veel geld van de Belastingdienst gekregen. En ze is nou gepakt en die recogniseert een weeskelman, een waterman en een tweelingman staat daarachter waar ze hadden informatie geaccess en doorgegeven. Dus vismensen, het is een groot, en wanneer ik zeg een grote problematische situatie. Heel veel van jullie vismensen, dat had some sort of affair met een jong Leo. Jij bent ook gepakt in deze situatie. Mensen nou recognize dat jullie vismensen en deze jong Leo had some sort of affair. En doordat je hebt iemand anders data en informatie aan deze jong Leo gegeven en geholpen deze jong Leo om heel veel geld te krijgen aan de volste benodigdheid, het komt tot een einde. Dus de kleur is paas en groen. 99, een einde tot een oneerlijk spelletje. Dat was aan de gang. 44, ga lopen in buiten. Het is goed om te lopen buiten. Je kan je hoofd vrijmaken gewoon om te lopen. Het is goed om te lopen. Dus 99, een situatie is tot een eind. 44, de einde van een problematische situatie dat er kreeg vanuit het buitenland heeft gecreëerd voor jullie. En je andere nummer is 54, which is 9, an eind to some sort of an affair that jullie had gecreëerd. En hier de energie van de wizard en de energie van de wizard hebben mee te maken met wijsheid komt binnen. Jullie vismensen krijgen zoveel informatie over zoveel ontrek dat is gespeeld als jullie vismensen was daar
connect of jullie viswensen kom achter wat een tweelingman heeft gedaan. Ik waarschuw jullie dames dat je moet oppassen met een tweelingman. Deze man is een fraudier civil servant. Deze tweelingman, voor sommigen van jullie, wil terug in je leven. Nee, mensen gaan nou recognize dat een weeskalman en een tweelingman hebben een manier gecreëerd om a scorpion person te kidnappen, zodra en blok a scorpion person van zijn familie. Het is een zeer oneerlijke situatie dat is gecreëerd en een kreef dat is connected met de scorpion gaat nou op te komen. De oneerlijk spelletje dat was gecreëerd omdat ze gaat buiten inlichtingdienst even gaan inschakelen om deze scorpion te vinden. En die gaat recognize wat een kreefman en een ramman heeft gedaan. Namaste, tot volgende keer.